Moet we nog eentje doen, Middelburg? Moet we nog eentje doen? En dan wil ik Wilderollen weer horen, moet we nog eentje doen? Oké, dan doen we nog één. Of twee. Je gaat het volgende nummer, dat gaan we even snel aankondigen. En dan gaan we bejaarden en daar naartoe gaan. Zo. Hé? Lekker hoor. Ik word niet goed. Onderuit de zak, pilsje en je zie je aan de kant. Zoals in jas, ja dat doet, de bomen tussen je toe. Je vroeg je mij, maar als je het wakker doet, is een om. Ik word niet goed, ik word niet goed. En de voorbeeld, de kranten zachte regen, aan de grote teken, steeds meer zee. Je verdreef je eigen onbegrond, doe mij niet zomaar kroon. Nou, wat ik ja, de schreeuwen de eigen dood. Word niet goed, ik word niet goed. Ik word niet ja, ja, ik word niet goed, ik word niet goed. Ik word niet ja, ja, lekker in de koel, schrijven op de stoel, flink wat bier naar binnen toe, als is het nou weer moe. Om een uur of 12 is de tweede is.